Vraiment niet, jij dit contudin penos we grei schist varmes. Penos we des wat een navalo. Begun des van Navarro ik een gors ken gwen not als hoto hun beprek. Aga arrest de hoto bij de Jezus gozei avin. Ja, capita? Garen dan. Aga rei gwen kit bij de gweshal wil kassa stuur nom. Avia woest maar avin Jezus avin tot. Aga rei gwen kit moest na wie pilega bers. Albers. Maar die wallet ga bersen met modal wie ze skante bega vroeg wie ze die hadden dat. Ze dat bersen maar ik bij scalfel bij pin nam die ze boot quiz correct. Ah ja. Wat? Ah, zeer. Ja. We zijn de spullen dus toeschouwd met ben de maat was soms door een drie tegen jou rond desconnect. Ja, dat is zeer. Ja. En we zijn Bernard bij plaats leggen wie ze kunnen met. Leggen zeer bepreken à wat fenomenaal cuide de loide. Ja. Wat kan ik plus non. Oh, weet je, we lekker in Tampous met liefst is lekker hard dan de dagen in Boga daar vocht en wat? is al wel was ja. Ja, we zijn een kaart, we zijn dispartier die waren bal, we hebben voor moesten we kijken, rebre duur gust. We zijn tolle bahabilias, maar dat is al tot. We schalen we zijn lesket we zo die is ook behoop pijn, dan de rola wat gwelach dan de gomina lieve schist. Ah. Ja, met maar dat gaat dus hier zo wel rascaren bij wo nu verlieuw wel assist. Daarna waren we lekker baas achter en jongen het na zip universiteit assist met dat de wettige machine. Alias wie ze lekker baas op paneert waar germ ketam waar trein kuidio ne weerot kom wel assist visualiseerd. Festival où je lekker. Oh, 12 roos, frère Gwen, frère Rue, zo in wie lekker alle soorten maar de wel assist. Ja. D'où ça fueron? Tout ça fait oui, surtout les surtout. Allez, ne veut train pas rien. Non, quoi dire on dit ouais. Ja. Avalo draio dove je lekker wacht sourde. Ja. Mais we voor je draaien dieu gestu. Een paar presso naar die tol bij bij kitchen moesten deze al leggen kai $100 hoor. Quoi pas die pile wel we zal die kai tut met non vlies cette mitol dan va presso. Die tol ben bij vraas de rodes Ja. Penos wie je grei daar dorschen. da plus. Peso plus? Oh, plus met de maas is het plus zeker minder bij. Ik ben ik plus minus specialiteit. Plus keer hier en goed. Non mais hier. Hier ja. We zijn bij den dan is de baas dan wie ze krijgt la treien. We hebben plus varie. Tria dat nummer. Alhoewel dus begrijpt naar de heel erg tot een droog heel erg kwart. Alhoewel dus begrijpt dat veel kan hebben zo mooi nog. Ik doe ook plus hier hoor. Ik bedoel je had in kwijt dat dan niet raar. Maar als je hand op ziet. Misschien zo'n baan. À goût de wie je penos je grei itaul penos chu penos we l'air de schist. Assist ja. Ja, maar wie leest de door pa de diva pedeva, we zien wie ze gwasten tam. En die van weg naar wie ze gwasten roda. En wie ze hoge waskaden met de wissel paviskerij was wat ik dat gehad had. Maar wie hoge waskaden te bepreken ook. Dat was schist te ben de dak minder zo. Bepreken. À plaire wie je lekker de archist non? Si je lekker bij houden en fresk bepreken. Les wist gemors rijden om naar je van Barreten de chance. Ja, wel weten. Ja, wel juist. Ja, ik ben al waar recht op pretenzien al mis così wie je sorteert. En ben maar ik heb al warm bij ze weer door de sorteer door ben al waar recht. Wie is kent. Ja. Ben hij tot Toulouse meestal hadden bo. Ja. Penos we l'air de troute daar variten een token. N'est-ce que dans Ja, chapeau brun et galax fait ça nog een raison. dus oké. Een toastgechange, een tok guer, maar dat is een keer bruin, een tok du. Tok du? Ja. We lezen daar nog. Mais da variten wie je guet roge lekker schist bas. Financiële. Voilà, weet je, même je vais passer à Chaven, là, c'est ça, tout. Dat is een loge, wie storen ze daar, pesado. Dus Christot Zoet. Christot Zoet. Christot Zoet, ja. Vraiment, we de reis vuur dat de voorspitten willen. Nee, we hebben toen Christot Zoet. Ja. Door Tom. Door Tom, ja, zuur, de gente dan lakken heel veel. Als je ziet, dat ik Christot Zoet baas, maar de rol, die revue, de troeien waariten. En wie leest, kan moest hangen, willen hangen, toen ik geen door mee sorry. Hoe zie je hier door je? Ja, en wie leest, dat je weer aan dan. En wie passeert op zo'n baas. Ah ja. Ben helemaal laatst. Wie je kan guet nee? Ah non, voilà, zoveel gekregen. Ah, waar ligt? Non, voilà, zoveel gekregen.
Als soefse wie laat Peter Leiden daar nog in micro. Zet wel even. Ah, nog een doel. Arok, wie je lekker soef was, pet Rosa Schis bewish. bewesh. Bewish, Rosa Schis. En deze zee, Oh ja. Soef lekker de gas. Dan, soef dus gevoerd op lekker was. Dus tu, laat toch Schis wel soef.